Dit vind ik een mooi stukje natuursteen van de Tijlers. Je moet je voorstellen, zo'n stuk natuursteen, 150 jaar geleden, waar daar dus ambachtslieden op hebben zitten hakken zonder de middelen die we nu kennen. Tegenwoordig wordt er heel veel met 3D gefreesd, daarna nagehakt, maar dit is dus 100% handwerk geweest. Moet je voorstellen, ze zijn al voor 80% met het beeld klaar. En iemand is met zijn gedachten er niet bij en zou net even ergens een vinger of wat dan ook ervan afhakken. Nou, dat zou betekenen dat men dus helemaal weer overnieuw kan beginnen. Het is voor ons dus ook extra belangrijk dat wij hier met heel veel respect mee omgaan en zeer voorzichtig aan dit soort delen werken. Ook het natuursteen wordt gerestaureerd. Dit houdt in dat op enkele plekken kleine stukjes worden ingeboet, andere gemodelleerd en daarna worden plekken gepatineerd om de verschillen weg te krijgen. Natuursteen is altijd wel een onderwerp. Je hebt natuurlijk duizenden verschillende soorten natuursteen. In dit geval veel zandsteen en beneden het hardsteen. Alleen al een stukje natuursteen, als je het hebt over hetzelfde type natuursteen, een Bentheimer, een Oberkirchner, of zoals bijvoorbeeld wat we nu in het Centraal Station afgelopen week geplaatst hebben, het Cremafiel. Je kunt wel hetzelfde type natuursteen ergens bij vinden, maar dan zijn we er vaak nog niet. Om nou het Centraal Station te benoemen. We zaten daar in een situatie dat er al Cremafiel aanwezig is. We zijn naar Spanje gegaan om daar in de groeves te gaan kijken naar het juiste Cremafiel. En we hebben meerdere fabrieken moeten bezoeken die het Cremafiel uit de groeves gehaald hadden om een keuze te kunnen maken dat we Cremafiel hebben wat heel dicht bij het bestaande komt. Uiteindelijk zijn we zo'n 200 pakketten zijn we wezen bekijken. We kwamen er niet uit. We zijn de groeven ingegaan, daar in de berg bekeken welk natuursteen het dichtste bij het natuursteen van het Centraal Station kwam. Daar een keuze uitgemaakt en met de eigenaar in zijn levering die hij daar uitgehaald had, dus het natuursteen naar het Centraal gebracht. Dat is best wel grappig. Als je nu de Kuipershal binnenloopt en je loopt naar de pinautomaten, dat daarachter dus het natuursteen zich bevindt wat we in Spanje uitgezocht hebben. I work for Venema for 5 years. I start 2018. I start in Leiden and Groningen in Stadhuis, and now I work in Tellers Museum. I have started 1 month ago. Venema is echt voor de Italiaanse visie. Die hanteren ze. In Italië willen ze je pas restaurateur noemen als je alle vlakken van het vak weet en kan. Ik hou op zichzelf van veelzijdig werk, dus dat komt goed uit als je veel moet leren voor restaurateur. Dus dat hoop ik ook te doen. I work in Italy from 25 years. I have worked for many important projects in Italy. I think the most beautiful projects are in Pompeii, Vaticano, La Romana del Casale in Sicily. I think are that the most important project. Thailand's museum project is one project very special for many things. The most important I think is because it's the oldest museum in Netherlands.